Ah, Vera. En wat is je werkervaring als doktersassistente? Heb je misschien een curriculum vitae? Nee, maar je hebt wel een lijstje opgesteld wat ik zo al gedaan heb. Ja, dat bedoel ik. Geef maar eens even hier. Ja, ik zie, je hebt in een winkel gewerkt. Ja, dat klopt, bij de Jumbo. Achter het vlees. Dat kan van pas komen. Kleine ingrepen doen we in deze crisistijd tegenwoordig zelf. Nou kom, we gaan het gewoon proberen vandaag. En wat shopt dat? Het salaris is marktconform, dus dat is een 7,50 per uur, bruto dan wel. En overuren, krijgt u ook betaald, meneer de dokter? Nee, die maak ik niet meer. Kom, we gaan naar de spreekkamer. Het is wel druk in de wachtkamer, maar dokter. Oh, Vera, dat is altijd dezelfde. Die zit hier elke week. Elke week hebben ze iets anders. Roep maar eens de eerste patiënt naar binnen, Vera. De eerste moet binnenkomen, hè? Ach, meneer Peters. Dokter. Goedendag, meneer Peters. Al een tijd niet meer gezien. Dat klopt, meneer de dokter. Ik ben lang krank geweest. Dan moet je wel weer naar de dokter komen. Ja, dat klopt, ja. Vertel eens, meneer Peters, wat is er aan de hand? Er is niks aan de hand, meneer de dokter. Maar ik sloop de les niet zo slecht. Ja, daar kan ik natuurlijk geen medicijnen voor voorschrijven, meneer Peters. Ik heb wel één goed advies. Neem uw probleem niet mee naar bed. Oh, meneer de dokter, dat is een probleem, want mijn vrouw wil niet naar mij inslopen. Dus uw vrouw is het probleem. Ja. Weet je Maar wat? waar denkt u dan aan als u niet in slaap kunt vallen? Ja, meneer de dokter, dan zie ik allemaal sharp die aan het voetballen zijn. Voetballen? Ja. Dan geven we toch maar iets van medicijnen voor Vera. Pak maar eens een pakje. Pak maar iets op. Eens kijken, wat heb je? Fixofenadine. Goed, een kuurtje afmaken staat erop. 3 keer daags. Kunt u meteen mee beginnen? Alsjeblieft. Oh, meneer de dokter, mag ik toch niet met een met beginnen? Zo mooi. Vanavond spelen die de finale. Begint u maar. Nou, meneer Peters, als ik het goed begrijp, is dus uw vrouw het probleem. Ja, meneer de dokter, ik heb een foto metgenomen, hè. Dan begrijp je dat misschien. Maar meneer Peters, dat heb ik nooit geweten. Vera, kijk hier. Nou, pak maar eens iets heel sterks, Vera. Pak maar eens, kijk hier, ja, dat potje daarboven, ja. Ja, dank u wel. Alsjeblieft, meneer Peters, 1 pot zout, zuur. Ja, maar meneer de dokter, Ja? moet ik dat voor je enkel noemen? Nee, meneer Peters, dat is niet voor u, dat is voor uw vrouw. Uw vrouw is toch het probleem? Ja, meneer de dokter, toch niet lang meer, hè? Nee. Die vrouw die zit de hele dag op Facebook. Facebook? Ja, Facebook, hè. Ik werd er kort terug van, hè. Ik zeg les tegen haar, hè. Ik zeg, vrouw, wat zou ze doen als wij de staatsloterie zouden winnen? En wat zei ze toen? Die zei, dan zou ik de helft van ik nummer en van ik zeggen. Hé, Meneer Peters. meneer de dokter, weet je wat ik zag? Nee. Ik zeg, hé, we hebben 20 euro gewonnen. Hier hebben ze een tientje. Daar is de deur. Goed gedaan, heeft u goed gedaan. Maar houdt u dan nog wel van uw vrouw? Ja, meneer de dokter. Hey, ik zit op de groepsfitness van de Zonnebloem. Hier een heel. In die hele land zit hij, ja. En dan ben ik hier een beetje tegengekomen. Hier ben ik erg verleverd geworden. Maar hey, ik kan er al 100 kilogrammen duwen, meneer de dokter. Met welk apparaat denk jij dat ik de meeste indruk op wil gaan maken? Nou, ik denk dan toch het... Met een pinapparaat kunt ze misschien 100 euro trekken. Precies.
waarschijnlijk. Ja, tot volgende week. Heel gewoon. Ja, die zien we wel vaker. Maar roep de volgende patiënt nog in, Vera. De volgende derde beurt is binnenkomen. Even. Hoi, hoi, dokter. Hoi. Hoi. Alsjeblieft, heb ik het metgenomen. Doe moet zeker in de buurt hoor. Wie is u hoor? Die plesjes moet lekker werken. Zeg eens, hoi, wat kan ik voor je doen? Nou, dokter. Ik gooi me Gerlotte castreren. Castreren? Je wilt castreren, maar jongen, dat is een hele ingrijpende ingreep. En ja, dat heeft natuurlijk wel zijn gevolgen, weet je dat zeker? 100% dokter. Weet je, een vriend van mij, hè, die heeft zich ook laten castreren. En die heeft heel veel succes bij de olie. Dus dat wil ik ook. Als je het zeker weet, nou, Vera, dan mag jij doen. Dan ga je maar vast de operatiekamer zo meteen even in orde maken, ja? Nou, we moeten even iets doornemen, Roy. Even kijken. Castreren. Verdoving. Wil je plaatselijke verdoving of wil je helemaal weg? Helemaal weg, dokter. Heb je dat gehoord, Vera? Ja, helemaal weg. Mijn assistente zal zo meteen dan de operatie uitvoeren, Roy. Dus wat mij betreft, dan ga je nu naar de operatiekamer en kleed je daaruit. En zegt dat moest ik ook zeggen, dokter. Roy, schiet maar op, jongen. Ik ben wel een beetje zenuwachtig hoor. Wat dacht ze van mij? Is mijn eerste operatie. Weinig maar aan doen. Toen werd zich zeker wel wat ze thuis, hè? Ja, ik heb al veel borst gesneden. Oh, wie had de thuis met pien? Dit is groot. Dokter, heb je al een kleine mesje? Ja, naast het bed ligt een klein mesje. Toch niet dat soort pien. Oh, wie had toch? Mogen daar ook een hemsje meer zien? Toch komt ze noemen aan. Zeg ik niet, kleed je maar weer aan. En gelukt, Vera? Nee, met succes hebben die vrouw. Nou ja. Bedankt je, dokter. Ja, graag gedaan. Tot ziens, Roy. Dag. Hé, ook hier. Hoi. Zeg, wat heb ik gehoord? Heb je je nog laten tatoeëren? Tatoeëren. Ja, tatoeëren. Doe ook altijd met die moeilijke woord. Ik dacht dat ze bedoelden castreren. Nu hebben ze mijn deugd niet weggesneden. Nou, jij bent wel er eentje, zeg. Maar niet getreurd, hè, jongen. Dat kun je opgeven aan de verzekering. Dus ik zou maar gewoon teruggaan naar die Heni en dan laat je een stukje eraan naaien. Dat is misschien een goed idee. Dokter. Ja, Ik heb een vraagje. Ja. Kent je misschien de visuele op het truck zetten? Roy. We zitten. Ja, je bent maar er ook eentje. En dat gaat wel. Even kijken. De verzekering dekt. Ja, 20.000 euro. Wij rekenen 1000 euro per centimeter. Dus je kunt zelf de lengte bepalen. Maar ik zal wel even contact opnemen met je partner. Want als het te veel verschilt van de vorige situatie, dan kan je partner misschien ongemak van ondervinden. Dus misschien kun je hem misschien het beste even bellen. Ik zal het bellen. Prima. Wat een raar flappers voor dat Meemaken in deze praktijk. Meent ze dat nu? Echt hoor? Ja, oké, vooruit dan.
gesproken? Ja, dokter. Wat gaat het over? Een nieuwe keuken. Nou, dan roept de volgende patiënt maar binnen via. Ja, de rekening niet meer uit. Volgende. Goedemorgen, dokter. Goedemorgen, meneer Kromvoets. Hoe gaat het met u? Mooi. Ik moet u wat vertellen. Ja. Ik ben me toch gevallen met de fiets. Met de fiets? Oh, wacht, dan zal ik eens even bekijken. Dus u heeft last van uw voet? Nee, ik heb pijn in mijn vinger. Als ik eraan denk, ja, dokter, Ja. dan heb ik koppijn. Dus, kom zitten. Dus u heeft hoofdpijn? Nee, ik heb er penspijn van. Nou, dan is het voor jou, Vera, weet je wat? Mag jij even meneer zijn Pens. onderzoeken? Meneer, zit u vast? Ja, dat heb vaker met dat ding. Ja, doe maar rustig. Mensen hebben tijd. Ja, in de ogen. En dan luister je of je iets hoort in meneer zijn onderbuik. Iets te Hier horen? niks geks, hè? Meneer Kromvoet, heeft u misschien last van flatulentie? Flatulentie? Ja. Ik heb alleen maar penspijn. Ik bedoel, heeft u last van winderigheid? Winderigheid? Ja. Nee, alleen als ik de Maasbrug over moet fietsen. Nee, ik bedoel, moet u er wel eens eentje laten vliegen? Laten vliegen? Ja, die hond van mijn vrouw, hè, die rolmops, die laat ik wel eens door de kamer vliegen. Als dat beest wil ik te stinken. Dus uw hond heeft last van winderigheid? Nee, die zit vooraan in het mandje als ik de Maasbrug over Vera, jij hoorde helemaal niets? Niks geks, hè? Moet u me toch iets nog meer vertellen, meneer Kromvoet, want ik kan zo geen diagnose stellen. Nou, dan moet ik even denken, dokter. Denkt u rustig na. Ja, dat kan ik nog wel vertellen. Iedere morgen, ja, dokter. Dat is mooi, ja. Moet u goed luisteren. Iedere morgen om 7 uur, klokslag 7 uur, hè? 7 uur, ja. Dan moet ik poepen. Het is toch goed dat u zo'n goede stoelgang heeft? Ja, dat zegt u wel, hè? Maar het probleem, hè, dokter, is dat ik pas om 8 uur wakker word. Ja, daar zal uw vrouw niet zo blij mee zijn. Zeg, maar ik zie, we hebben een afspraak. U en uw vrouw proberen zwanger te raken en u zal uw nakomelingen meenemen. Ja, dat klopt. Dat was ik bijna vergeten. Gelukkig heeft u eraan gedacht. Ik heb het meegenomen. Even kijken. Ja, hier. Alsjeblieft. Nou, meneer Kromvoet, potjes leeg. Ja. Ik heb het geprobeerd. Ik heb het eerst met links geprobeerd. Toen met de rechterhand geprobeerd. Toen heb ik mijn vrouw gevraagd. Die heeft het met 2 handen geprobeerd. Toen kwam toevallig de buurvrouw binnen. Ja. Die heeft het nog met de mond geprobeerd. Maar we kregen het deksel er niet vanaf. Nou, dan zullen we eens even kijken. Vera, pak eens een ander potje voor meneer Kromvoet. Dat lukt het dus niet mee. Denk ik zo open, ik is er vast maar voor. Ja, dat kan. Succes hè, meneer Kromvoet. Dankjewel, hè, dokter. Tot ziens, hè. Ja. Adieu, hoor. Nee, kom goed. Neem dat gelijk met voor de kieveling. Oh, dat is al de afspraak. Dan moet de volgende patiënt nog binnen. Kom maar binnen. Maar dokter, die ruikt naar de zin. Ja, mevrouw met dokter de Vries. Mevrouw de Klerk. Gaat u zitten. Ja. Vertel het eens. Wat kan ik voor u doen? Ja, dokter, ik heb de les
armpjes, doe maar hier. Nee, voel ik al. Oké. U heeft een hele erg opgezette lever. Wat drinkt u? Oh, mijn roes, dokter. Wat genoeg zult. Zullen we Nee, dat bedoel ik niet. We gaan even wat bloed afnemen bij mevrouw De Cler, was het, hè? Wil jij dat even doen, Vera? We gaan bloed even van alcoholpromillage controleren. Even wachten, een beetje. Je ziet me even de bril aan. Philadelphia de parkprocentjes. Ja. Wat een speutje. Vind je al aangekleed? Het doet geen pijn. Vera heeft daar ervaring. Oh, ja, met. Au. Au. Oh, zie ik je nog. Leuk. Goed zo. De Cler. 37%. Dat is goed, dan shut er hier maar even in. 30%. Mevrouw De Cler, u begrijpt de ernst van de situatie niet. Als u zo doorgaat met alcoholinname, met drinken, dan heeft u nog maar een half jaar te leven. Een half jaar? Waarvan dan, dokter? Ik heb geen cent. U bent duidelijk een beetje in de vat. Dokter, je weet, ik moet ook drinken. Het is zo zwaar in mijn leven. Ik moet drinken om dit vol te houden. Ja, ik ga even een psychologische test met u doen. Draait u zich een klein beetje om, dan teken ik hier een figuur en dan moet u zeggen wat u daarin ziet. Nou, wat ziet u hier in? Een kamer met allemaal naakse kerelen. En wat ziet u dan hierin? Er zijn 2 kamers met allemaal naakse kerelen. Hele scherpe. Ja. Nee, mevrouw De Cler, ik heb mijn conclusie al getrokken. U bent, ja, hoe zal ik het netjes zeggen, u bent gewoon... Die is even seks. U bent overstrekt. Dan moet tegen vertellen. Dit teken dan met die vies pleetjes. Ja, geef mevrouw De Cler maar eens wat pilletjes hier van die Happy Mix, ja. Geef er maar een paar mee. En dan kunt u die 3 keer daags innemen, mevrouw De Cler. Wel met water. Precies. Tot ziens, en mevrouw De Cler, vergeet uw bril niet. Tot ziens. Dankjewel. Ja, succes ermee, hè. Dag netje. Hoeveel mensen zitten er nog in de spreekkamer? Nog één. Nou, ik moet nog asperges steken, zo meteen in de gaten, dus rommel maar snel binnen. Meneer, kom maar binnen. Gisteren en vrezen. Dag, Joost. Nou, vertelt u eens, hoe gaat het? Nou, kunnen we dan dit met elkaar afspreken dat we elkaar over 3 weken hier willen zien? Ja, tot ziens.